Ik zou zeggen, volg de schema's, geniet van de dag en ik zie u tijdens de stops links of rechts en anders op het eindpunt. Dankjewel, ik zie jullie later. De Klaproos-tour is een initiatief van Lions Club Neuburg. Ja? Om de culinaire hoogtepuntjes te genieten. Zo'n Lions Club is een zogenaamde serviceclub en maakt deel uit van een wereldwijde organisatie met meer dan 1 miljoen leden. Het motto bij de activiteiten van de Lions Club is We Serve. En vanuit die gedachte dragen Lions oplossingen aan voor problemen in de samenleving of zamelen ze geld in voor een goed doel. Het goede doel hoe de opbrengst van deze Klaproos-tour heen gaat, is dit jaar de Voedselbank Limburg. Wij noemen dat woonkamerprojecten, omdat mijn vrouw en ik uit de woonkamer begonnen zijn. Ja, het verhaal kun je eigenlijk. Ja, en die mensen die een voedselpakket krijgen, is dat voor iedereen dan hetzelfde? Of is er ook nog naar behoefte? Wordt er ook nog afgesteld? Nou, we hebben 3 codes, 1, 2 en 3. 1 wil zeggen een alleenstaande, een 2 is een klein gezin en een 3 is een groot gezin. Aha. En de producten zijn in principe hetzelfde, alleen de hoeveelheid. En dat pakket wijzigt dan per week met producten wat er zijn. Oké. Want het ziet altijd immens interessant uit wat hier staat. Maar als ik dan de mensen uitleg wat hier staat en dat ik dat ook nog moet onderverdelen onder 5 banken in Limburg. Want ik ben hier ook DC van heel Limburg. Precies. En dat is peanuts wat we hier hebben staan. Hoeveel klanten heeft dan met zo'n klanten? In totaliteit in Limburg zitten rond de 1600 gezinnen. Gezinnen die jullie voorzien van? Ja. En die moet je eigenlijk multipliceren met 3. Maar het zijn dus toch 5000 mensen die jullie voorzien van... En we kunnen alleen aan 1 ding doen en dat is de schaamte. Daar moeten ze overheen. Daar moeten de mensen overheen. Daar moeten ze zelf overheen. Die worden niet benaderd. Die moeten zichzelf Kijk, er zijn mensen uit Vaaltje komen bij een spreken in Kerkrade pakket ophalen door schaamte. Wij helpen de mensen ook maar maximaal 3 jaar. Maximaal 3 jaar. Okay. Als ze na 3 jaar niet alles op een rit hebben, dan helpen 6 jaar en 10 jaar ook niet. En dan hebben ze professionele hulp nodig. Zijn er speciale tekorten waarvan je zegt van nou, dit komen we altijd tekort? Vleeswaren. We krijgen wel een vlees aangeboden, maar dat vinden we af en toe zo, ja... Natuurlijk een gevaarlijk product, of niet? Ja. Vers vlees, verse vis, noem het maar op. Het zijn producten, ja, en ik stoot liever niet mijn hoofd. Ik bedoel, ik heb 11 jaar mijn knoken werktraining gegeven. En in 5 minuten tijd onbezonnenheid en 11 jaar is naar de Filistijnen. En daar wil ik niet aan meewerken. Een week of 5 mogen we bij de Lidl laaien, het DC in Weert. Daar komen dan de producten van de winkeliers retour. Dan wordt daar nagekeken hoe goed ze zijn. Juist. Wat niet goed is, houden we hun daar. De rest komt hier naartoe. Hier wordt het nog eens een keer nagekeken. En van hieruit wordt het weer doorverdeeld. Dat is de verse groente en fruit. Nou, dat is al een heel stuk verademing, ook voor onze mensen. Dat ze nu wel verse groente en vers fruit krijgen. Ja. Is een houtbedrijf dat als er een maand overheen bent, ja, maar blik en kijk, als ik nou een simpel... Nou moet ik hem hebben, is ook zo simpel, nou vind ik hem natuurlijk niet. Kijk, dat is eigenlijk het systeem van het vroegere oude weksysteem van opa en oma. Kijk, als je hem open draait, dan hoor je klik. Ja. Of klik, ja tegenwoordig klik, vroeger hoor je. Juist. Ja. Dat wil zeggen, er was goed vacuüm getrokken. Dat is nog vers. En dan deed oma altijd proeven. Ja. En dan deed oma het nog eens even ruiken. Waren die alle 3 niet goed, dan zei ze, jong, breng het maar buiten naar de kippen. Alleen tegenwoordig mag je nog een goudvis bij houden, anders krijg je last van burengeruchten. En dan zeggen we, oké, dan zeggen THT niet zoveel. Dan moet er alleen geen 10 jaar over THT zijn, want dan wordt het een beetje extra. Precies, maar in principe, deze producten, dus die vacuüm getrokken zijn, kunnen in principe geen kwaad als ze over THT gaan. Maar ja, daar kijkt de mensen raad tegenaan. We zijn er ook een beetje mee. We zijn verwend. Een beetje mee voor de gek houden, vind je niet? Natuurlijk, het is een verkoopstechniek. Stel dat we dadelijk met die, over een maand gaan we die tour rijden. We hopen dat we een hoop geld bij elkaar krijgen door sponsors die meerijden en andere mensen die nog een stukje doneren.
Stel er komt een bedrag, ik noem het een bedrag €4.000. Wat zou dan op dit moment een invulling daarvoor kunnen zijn? Nou, we zijn nu bezig met een nieuw pand. We hebben de wagens lopen, dus ik zou bijna zeggen voorlopig in de exploitatie van het nieuwe pand. Pand en infra, om het zo maar te ja. noemen. De Klaproos-tour voert de deelnemers via een schoenroute langs diverse restaurants, hoe van allerlei lekkernijen kunt worden genoten. We zijn nu de 5e keer zeg maar, met de Klaproos-tour van start gegaan en we willen natuurlijk vernieuwend zien. Het is ons tot nu toe nog elk jaar gelukt om een stukje vernieuwing aan te brengen. Nou, dit jaar is het, zeg maar het stukje Belgische voerstreek en met name het Franstalige gebied hebben we kunnen in de route opnemen. En de merken en de reacties van de lui dat heel verfrissend werkt. En lui waren zich op een gegeven moment zelfs in Midden- of Zuid-Frankrijk uitgezakt. Dus dan bleek het toch te zien het verrassende en het sprankelende van een stukje teamwork. Wat dan weer tot een heel mooi resultaat leidt. Ja, we houden natuurlijk ons aan de verkeersregels en natuurlijk ook hebben we natuurlijk respect voor de wandelaars en de fietsers. Hoe we heel erg nadrukkelijk naar kijken natuurlijk naar de evenementen. Dat we daar geen conflicten mee krijgen die in de buurt plaatsvinden en zeker ook niet in zeg maar over de grens. En dat is natuurlijk even extra rekening houden mee, maar de ervaringen leert dat gezien het aantal deelnemers dat eigenlijk nooit tot problemen leidt. Want we reguleren eigenlijk een stukje stroom van verkeer, terwijl het anders meer ik wil niet zeggen een negatief wild west, maar we reguleren eigenlijk een hele nette stroom aan deelnemers met klassieke en cabrio's. Dus dat gaat prima. Ja, want dan moet je natuurlijk heel strak de organisatie erop hebben, hè, als je succesvol wil zien. En ja, de lui betalen toch een redelijke bijdrage. En dan moeten ze, vind ik, ook een fatsoenlijke organisatie hebben. En dat huurt dat bij. Maar dit zien de lui niet. Dat is vuur intern voor zelf. Hè. Tot nu toe loopt iedereen op de goede op de plaats. Iedereen werkt ook netjes zijn klus af. Ze houdt het schema goed in de gaten. En je ziet, het loopt vlekkeloos. We zijn vlekkeloos gestart en we komen ook alweer op het plaatsje. Gaan het goed doen. We hebben dit is de Lustrum-tour 5 keer. En het is ook de eerste keer dat we vol zitten. En dat we voortijdig moeten zeggen, jongens, we hebben een stop. Want we kunnen op een gegeven moment, we zijn vandaag geloof ik met 85 of 86 auto's. En ergens moesten stoppen. De hotels moeten aankennen, de route moeten aankennen. We hebben starttijden om de 1 minuut 20. Maar dat betekent nog dat ze bijna 1,5 uur aan het vertrekken is. Dus ook straks aangekomen is. En dan wil ze toch dadelijk weer bij elkaar gaan om dan nog een leuke leuke happening van te maken. Op het laatste adres zit nog een groot dessert, walking dinner, walking dessert zit er nog. Dat is super altijd, een mooie afsluiting. Maar het mooie is dat met die prijsuitreiking is dat we alle mensen nog een keer bij elkaar gaan om die te bedanken en de cheque te overhandigen, de prijzen uit te reiken en de afsluiting van de dag.
het bedrag is een bedrag van €4.496. Wauw. Waarvan wij zeker weten dat dit op een hele goede plek terechtkomt en dat deze mensen daar garant voor staan. Daar heb ik mij van overtuigd een paar weken geleden. Ga daarvan uit. Zover deze uitzending. Programma's ziet u ook op onze website en op Facebook.